Hey, Paas, du kennst mich mal oben, wa? Maar das war Sonntagmittag. Sagt meine Paas, Sonny, wir haben das Reglement angepasst. Sagen wir, was sagt er dann hin? Sagt wij besorgen ook op Sonntagmittag. Sagen wij, dat ben ik. Sagen du höre, Peert. Sagte du, hast du gerade hören, Peert an mich gesagt? Ich sag, sie kennen von dich sagen, was sie wollen, aber du hast war noch ja Uhren. Das ist meine Bass. Dat is mijn baas, maar met hem mag ik het met, wa. Zet de laatst tegen me, zal niet tegen hem, zal het is niet makkelijk tegenwoordig. Wie kom ik van de Kloemela? Ja, ik ga hem nog niet zo lang. Ik ga nog eens een elektrische... Dat is niet leuk. Dat is wel een onderneming op zich. Zet er Bas, Sonny, du hast doch einen Stander, ich sag nicht der ganze da. Zeg meine Bas en mich, Sonny, dat zal ik dir sagen, Sonny. Sonny, één ding musst du gut onthouden. Zei ich bin die Baas en du bist een levendig voorbeeld van de participatiemaatschappij. Ik zei levendig leven, ik ben kapot. Ja, we zijn nog maatschappelijk betrokken, hè? Maar we moeten ook maatschappelijk en duurzaam zien. Ja. En dat in deze tijd, hè? Weet je wie mich dat jeet? Het rent dat het zegt. Tegenwoordig rent het dat het zegt. Je kunt het beste bezorgen in de zwembroek. En dan steekt ze bij u aan de deur. En dan zegt ze goeiemiddag of goedenavond. Dat zal ik helemaal jeden waar dat dan is. Hè. Dan zal ik bijvoorbeeld, goedemiddag, ik heb een pakje voor de buren. Wat mensen wat dat horen, Peert, dan zit aan de deur. Oh, daar staat u aan de verkeerde deur. De buren wonen hiernaast. Ja, dat weet ik zelf wel. Maar dan werd ik zo opgeregt van. Ja, dat is niet leuk. Dat is niet leuk. Nee, dan steekt ze zo. Ziekenhuis, hield het pakje af, zegt die vrouw tegen mij. Hey Sonny, het pakje is wel nat geworden. Dat is niet gek, hè? Niet dat hij erin zit, kom, krijg je warme douche. Nee, beetje jek. En dan ken ik ook nog heel wat over het spoor. Ja, dat is niet leuk. Ja, maar ik ga naar de basis al over het spoor. Wenn ze aan de anger ziet, is ze over het spoor en die anger ziet. Ja, dat weet ik ook, maar zegt de Sonny. Ik zeg maar, luister wenn ich so aan lopen ben, en ik ben aan lopen, ik loop kilometer. Ik hoef het Pieter Pan niet te lopen. Dan loop ik jij er daar. Ik ben voor onge avondsliezen. Ik ben voor onge avondsliezen. Ich war früher viel größer. Wir fangen abends zu lesen. Der König zieht, da sieht er allerdings noch mal den Kaplanskogen. Das ist nicht leuk. Das ist nicht leuk. Nee, dat zal ik u zeggen. De lui zijn nog zo opgericht. Hè? En ach, daar zit het. Ach, daar zit het. Ach, wie heet het, King? Oh, is dat wat ik je gisteren bezorgd heb? Steht het goed? Dat bestelt jeder week 3 deel. Dat wil zeggen, jeder dag 3 deel. Maatje 36, 38 en 40.
in pas altijd. En de zon brengen en ophalen. En weet je wat het ergste is? Die vrouw, die deed mich achtervolgen. Die had trek en tries. En dan deed die vrouw zitten, hing de computer. En dan keek ze, waar is Johnny? En dan kijkt hij en dan ziet ze dan nog 5 stops, nog 4 stops, nog 3 stops, nog 2 stops. De spanning stijgt. Nog 1 stop. En dan belt Johnny aan. Niemand thuis! Dat is niet leuk. Dat is niet leuk. Trek en trace en Johnny is voor niks geweest. Ja, weet je wat het ergste is? Dan moet ik gewoon nog een kaart werpen. Ik heb u gemist. Ik had dich niet gemist, du hast mich gemist. Dat is heel leuk. Kom, zeg mijn baas, Sonny, we hebben wat anders. San, wat hebben we dan? Zetten, je krijgt van mij zo'n 45 kilometer, zo'n langzame kloemel. Kroeg ich so eine langsame Blume, dann will ich ja nicht. Sag ich will nicht so eine langsame Blume. Wenn du da drin sitzt, in so einer langsamen Blume, und du sitzt da drin, und du kiekst an der Busse, dann sieht die Welt so aus. Das ist Slow Motion. Ich will Verstappen. Ja, dat is niet leuk. En toen zei de baas tegen mij, Sonny, kan jij even naar, wij moeten naar Lanaken. Wij moeten naar België. Dat wel leuk, zat. Zette hingen Maastricht. Zo, dat kan dat nooit veel zien, maar. Maar ja, ik stap in de auto in mijn 45 kilometer in de kloemel. Ik stap in en dat is leuk. Oh, ik hou zo'n leuk reisje. Ik stap in de auto en ik vaar zo langs het Zuiderland. Dat wat zo willen klauwen dat. En mijn rol opgericht. Ook van vuljas. Ik vaar zo de auto weg en toen pakte ik met mijn 45 met de auto vaar ik dus zo de autoweg op. Dat moet er eens toe. Dat is leuk. Dus, dat zijn zulke vriendelijke mensen. Iedereen wordt me gewinken. En ik? Ja, maar dat is pas leuk. Dat is echt leuk. Dan moet er een stoer. En wenn ze dan zo de berg op fietsen, dan kunnen ze op zo'n hoebelen fietsen om zo raaf. En bij Maastricht, die zijn slauw. Ja, dan fietsen ze zo raaf en dan hebben ze 4 grote gaten in de weg gegraven. Dan kan je je eigen gat uitzoeken.